en condensloos vet. Maar dan ga ik een filmpje moet gaan maken. En dat moet doen. En hier komen die 5 stappen. Even iets heel anders. We merkten dat een aantal eigenaars van campers uitgerust met een Aldi booster functie, en dat dient om condensvorming op de voorruit te gaan vermijden, wel eens beweren dat dit systeem niet helemaal naar behoren werkt. Nu, wij hebben daar in de afgelopen maanden, dat waren wintermaanden, naseizoenmaanden, ook in het voorseizoen, hebben wij daar best wel positieve ervaringen mee. En in deze video probeer ik je uit te leggen welke de te ondernemen stappen zijn voor een optimaal functioneren van dit systeem. Het zijn de 5 stappen en ze zijn allemaal even belangrijk. De eerste stap die hoef je in principe maar 1 keer uit te voeren. En dan hoef je er eigenlijk niet meer naar om te zien. De volgende 3, die voer je telkens uit wanneer je op je overnachtingsplaats aankomt. En de 5e stap, die krijg je er zomaar bij. Ik weet nu niet of dit iets uniek is voor Frankia, deze Aldi warmtebooster. Maar mocht jij een camper hebben waarin dit systeem ook verbouwd is, dan hoor ik het graag in de reacties. Daar ben ik wel benieuwd naar. Maar condensvorming, hoe komt dat eigenlijk? We kennen het fenomeen bijna allemaal. Condensvorming op de voorruit, na een nachtje slapen, vooral tijdens de winter en tijdens het voor- en naseizoen. Eenvoudig uitgelegd. In de warme lucht binnen in je camper, ja, want onze verwarming staat op, bevindt zich waterdamp. Alleen al door te ademen en eventueel 's nachts zweten tijdens de slaap, komt er meer en meer vocht in die warme lucht rondom ons. Tot daar op zich niet echt een probleem. We krijgen dan hooguit te maken met een beslagen voorruit. Maar op een gegeven moment ga je slapen, dan zet je de verwarming lager en dan gaat de lucht afkoelen. De lucht gaat dan afkoelen tot de temperatuur op een gegeven moment zich onder het dauwpunt bevindt. Dat is net het kritieke punt waarop dat vocht in die lucht hier vloeibaar wordt. En dat gebeurt op de meest koude oppervlakken. En laat dat nou net de voorruit zijn. Maar wat gaan we daaraan doen? Een van de meest gangbare oplossingen is het aanbrengen van een isolatiedeken op de voorruit, eventueel ook op de zijruiten, mochten die niet dubbel beglaasd zijn. En ventileren is uiteraard ook altijd aan te raden. Je zet een dakluikje op een kiertje. Mocht je beschikken over een Maxfan, dan kan je via de Maxfan op 10% droge lucht de camper binnenbrengen, die dan op zijn beurt door de ontstane onderdruk vochtige lucht via het openstaande dakraampje terug naar buiten begeleidt. Is je camper echter uitgerust met een Aldi verwarming en optioneel eventueel voorzien van een booster, dan kan je ook op die manier condensvorming gaan tegengaan. En hier komen die 5 stappen. Stap 1, de ventilatieroosters. Die heb ik voor onze camper allemaal openstaan bij de voorruit en dicht langs de zijruiten. De zijruiten hebben immers dubbele beglazing en we willen een maximale luchtstroom
naar de voorruit sturen. Die instelling laat ik altijd zo staan, ongeacht het seizoen. Daar hoef je dus eigenlijk niet meer naar om te kijken. Stap 2. Sluit de verse luchttoevoer af. Dit lijkt tegenstrijdig, maar we willen vermijden dat er in de zone rond het dashboard warme lucht naar buiten ontsnapt. Stap 3. Deze schuifknop opent en sluit de toevoer naar de onderkant van je dashboard. Moet tijdens het rijden gesloten zijn, anders raakt het ventilatiesysteem van je voertuig in de war en krijg je beslagen ruiten tijdens het rijden. Wanneer we stilstaan, gaan we de schuifregelaar omhoog bewegen en dit opent nu de toevoer naar het dashboard. Stap 4. Opdat er vervolgens warme lucht naar het dashboard zou geblazen worden, moet er een ventilator geactiveerd worden. En dat gebeurt met deze knop. Onze ervaring leert dat stand 1 voldoende resultaat geeft. Stap 5. En dit is misschien wel de belangrijkste. Geef het systeem tijd. Veel tijd. Het ventilatortje heeft de grootte van een PC-ventilator en kan onmogelijk je voorruit op een half uur tijd condensvrij maken. Dat bestaat niet, dat lukt niet. Het systeem wil trouwens condens vermijden en niet verwijderen. Met andere woorden, activeer het zodra je aankomt. Laat het de hele nacht aan liggen. Dat ventilatortje verbruikt 2 keer niks. En het resultaat is een condensvrije voorruit. De volgende morgen bij het wegrijden, uiteraard, omgekeerde volgorde. Ventilator uit, schuifregelaar naar beneden. De verse luchttoevoer terug open, mocht dit bij het starten niet automatisch gebeuren. Vond je dit een informatieve video? Dan waarderen we uiteraard een duimpje. Heb je vragen, opmerkingen of heb je een gigantische blunder van mij ontdekt? Laat het dan even weten in de reacties. Dan zoeken we dat samen even uit. Tot de volgende.